dames en heren, Jos en Pierre, je suis eerder vriendig op dit kanaal. Met weer het nuits, je suis eerder vriendig, zeg ik al, best een doompje. Ik denk dat ik mijn bullen. Ja, dat blijft ook vanavond. Ja, en deze week hebben we natuurlijk ook weer het gans interessants, want de ober zit weer in de maand. Wie? De ober. Oh, doe maar ook één. De ober van oktober zit weer in de maand. Oh, de en, en als de ober in de maand zit, dan is het natuurlijk in de tuin tijd voor te snoeien. Maar er is nog één plantje wat dan geweldig gaat bloeien. Schoon paarse bloempjes en dat is de herfstaster. En ik heb het al dikker over de herfstaster gehad. Het is een heel interessante bloem, dames en heren. Ik heb trouwens, dames en heren, van een mevrouw en dinges, mevrouw Kneinebelt, die heeft me gebeld van wil ze nog een paar mupjes voorlezen uit het grote moppenboek van de Kuppelen. En natuurlijk, ik ben hier voor de herfstaster. Ja, dat weet ik. Maar dat kent ze dadelijk, dat is nog lang, ja, dat ding is kerstmis. Dus, dan kun je de meest kun je een dokter, en dan zei het. Zit een dokter, wat heb je echt lang niet meer gezien? Zit er de mens, zet de mens, het klopt, zet er. Ik ben een tijdje krank geweest. Snap ze? Nou ja. De ruitselke, Jos, een ruitselke misschien best. Ja. Het is strogende tijd in de bult. Het is strogende tijd in de bult. En een slomme draris. Even nog een keer, de beste gans intelligent, ik moest dat snappen. Wat dan niet? Een hoofdpaard. Ja. Hoeveel paard heet dat? Twee. En een gans? Veer. Ook twee. Een gans paard heeft veer paard. Een gans heeft twee paard. En een kip heeft ook. En een ding is een hoofd en ezel heeft ook twee paard. Maar een gans heeft twee paard. Een goos bedoelt ze? Ja, een gans, ja, goed. Ja. Een schaap, hè? Dat zit in een andere schaap. Koud, hè? Zit in één schaap. Houdt het moeilijk, dat kennen jammer niet kallen. Geweldig, hè? Ik heb mevrouw van Kneinebelt jou ook gevraagd van weet je een woord met zoveel mogelijk aas. Wat mensen dat ze me geschreven hebben, zijn trouwens ook gewonnen van de 64 in Wagen. Je hebt een woord gevonden met 11 aas zelf. Een woord met 11 aas. Pasa, schaamhaal, verzamelplaats. 11 aas. Ik vind dat veel, toch wel veel interessanter, Joost, als een aas van dig. Hier, het is geel en het begint met een Q. Het is geel en het begint met een Q. Weet ik niet, Pierre. Een kuken! Je zit tot ze daar niks voor snapt, joh. Nou, daar zitten een zaten in de trein, hè. En tegenover hem zit een vrouwtje. En dan zit er tegen het vrouwtje, doe best wel eigenlijk. Zit dat vrouwtje, doe best zaad, joh, zit er met alles morgen over. Nou, Jos, dit worden ze weer. Doe morgens even weer gewoon met een ergens haster, maar volgens mij is het een tijd op. Ja, daar heb ik ook graag geen zin mee. En oh, dat leuk op. Op hetgeen wat Pierre nu allemaal gezag heeft, heb ik ook een spreuk op gemaakt. Wat? De allerschoonste herfstaster vunste in de tuin van het kadaster. Dit wordt weer tot de volgende keer. In de tuin van het kadaster? Wat is dat nou van een spreuk? Ik vond je van mij veel leuk, dat staalt toch op niks? Ja, maar die moppen van dich staalt ook op niks. Dag Vindt Pierre, je? Dag Pierre. Kadaster. Trouwens, jonger, hou uw naam kennis staan. En er wordt best wel eens nog gekeken werd. Tot de volgende keer. Doei.